Goedemorgen, we zijn hier in Nunspeet. We gaan beginnen met de IBOP. Nummer 1 komt nu aan in de ring. Is Savannah Stella van Ourum met Nicole Brummel. Nicole, als je rustig een rondje hebt gereden en je bent zover, mag je starten.
We hebben gekeken naar nummer 1, Savannah Stella van Aurum, met Nicole Brummel. In de stap, een correcte takt in de stap, maar het zou nog wat losser in het lijf mogen doorstappen en wat meer ruimte mogen hebben. Dat zagen we wel terug toen ze zeg maar wat meer de lengte kreeg, toen ze de hals mocht strekken in de stap. Maar in de aanspanning bleef ze wel iets te behouden. In de draf, achterbeen komt goed door, maar in de beweging nog wat gehaast. Zou er meer bodem mogen maken. Wel een mooi ritme. In de galop springt nog linksom iets te veel opwaarts. Zou nog wat mooier naar voren mogen doorspringen. Dat zagen we wel door in de rechte galop. Die was echt wel wat beter. Kortom zijn we tot de volgende punten gekomen. De stap een 6,5, de draf een 7, de galop een 7, houding en balans een 7, souplesse een 6,5, schakelen 6,5, impuls een 7, een totaalscore van 75 punten. De totally score 75. Dan zien we nu in de ring nummer 2, Leganza van de Hondshoeve, gereden door Patrick van Hoek. Patrick, als je zover bent, mag je beginnen.
hebben gekeken naar nummer 2, Leganza van de Hondshoeven met Patrick van Hoek. In de stap zou het paard meer schoudervrijheid mogen en blijft ook wat gehaast. De takt is wel correct. In de draf blijft de gele proef eigenlijk een beetje te veel in elkaar. De neus zou er echt meer uit mogen en zou gewoon meer lossigheid mogen tonen. En in de draf is ook wat te gehaast nog in de beweging. Het achterbeen zou mooier door mogen treden en wat meer tot dragen mogen komen. Zodat ze ook het gewicht op kan nemen. In de galop zien we datzelfde terug. Er zou meer sprong mogen tonen en meer souplesse. In de verruimingen gaat ze bijvoorbeeld alleen maar harder, maar pakt we te weinig bodem. We zijn tot de volgende punten gekomen. De stappen 6, draffen 6, galoppen 6, houdingen, balansen 6, souplesse 6, schakelen 6, impulsen 6 en een total score van 66. De total score 66. Dan gaan we nu verder met nummer 3, Andelle VW met Mariska Kroowinkel. Mariska, als je zover bent, mag je starten als Patrick rustig de baan verlaten heeft.
We hebben gekeken naar nummer 3, Andelle VW met Mariska Kroowinkel. Netjes voorgesteld, vriendelijk beeld om naar te kijken. In de stap correct, maar ook nog wat een beetje afgepast op aanspanning. Zou nog wat meer bodem mogen nemen en het voorbeen zou nog wat mooier naar voren mogen treden. Dat zien we in het draf zien we dat het achterbeen wat flitsender door mag komen. Wat meer gewicht op mag nemen en dan meer onder het lichaam door mag. En wat meer lossigheid nog. In de galopade houdt ze zich daarentegen nog wat te vast. Ze mist dan een beetje souplesse en springt te veel naar boven en te weinig naar voren. We zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 6,5, de draf een 7,5, de galop een 6,5, houding en balans een 7, souplesse een 6,5, schakelen een 7, impulsen 6,5 en een totaalscore van 75 punten. De totally score is 75. Dan gaan we nu naar nummer 4. Hinke van Kaimoene, sorry als ik het verkeerd uitspreek, met Ninja van der Eyck. Ninja, als je zover bent, dan mag je beginnen.
gekeken naar nummer 4, Hinke van de Kooimolen, met Ninja van der Eyck. De stap was correct in de takt, maar mist daarin een beetje de lossigheid. En in de verruimingen zagen we wel dat ze heel een goed actief achterbeen heeft wat doorkomt en daar wel de bodem mee pakt. In aanspanning zou dat nog wat mooier en wat losser mogen. De draf correct, maar ze zou wat meer het gewicht op mogen nemen. En dat zien we dan ook weer in de verruimingen terug, waardoor ze te weinig gewicht opneemt en bodem pakt en te veel versnelt. In de galop, hier zien we dat ook weer terug. Te weinig het gewicht opnemen op het achterbeen en blijft ze nog wat strak in haar lichaam. We vinden wel dat je er echt heel keurig hebt voorgesteld. We komen dan tot de volgende cijfers. De stap een 7, de draf een 6,5, galop een 6,5, houding en balans een 6,5, souplesse 6,5, schakelen 6,5, impuls 6,5. Een totale score van 72,5. De totally score 72,5. Dan gaan we nu verder met nummer 5, Nienke CNC van Overleek met Mirjam Vlaar. Mirjam, als je zover bent, dan mag je beginnen.
Ja, we gaan. Nummer 5 in de ring gezien. Nienke CSC van Overleek met Mirjam Vlaar. Nou, in de stap wel correct, maar af en toe een korte lang pas. En dat zagen we ook in de draf terug met bijvoorbeeld de verruimingen. En het paard zou gewoon wat meer het gewicht op mogen nemen op het achterbeen. Hè, wat meer zweefmoment mogen krijgen, ja, wat meer gewicht opnemen. En in de galop zien we eigenlijk dat stukje terug dat ze wat mooier in de drietakt mag springen. En wat meer sprong mag maken. En ook dan houdt ze zich eigenlijk nog een beetje te vast. Dus hij probeert te werken aan wat meer souplesse. We gaan over tot de punten in de stappen 6, de draffen 6, galoppen 6, houding en balansen 6, souplesse 6, schakelen 6, impulsen 6. Een totale score van 66 punten. Het totally score 66. Dan gaan we nu over naar de menproeven. Ik weet niet of we meteen doorgaan. Maar dat gaan we zo beleven als de eerste menner in de baan komt. En dat zal Greta M. zijn met Jelmer Chardon.
We hebben gekeken naar nummer 6, Greta M. met Jelmer Chardon. In de stap pakt wel de ruimte, goede takt. In de draf neemt het gewicht goed op, fijn actief beeld. Zou in de verruiming nog wel wat mooier in het zweefmoment mogen zijn. Een correcte galopade mist nog wat draagkracht. Het oogt nog wat jeugdig en zoekt nog af en toe een beetje in de aanleuning. Maar we zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stappen 7, draffen 7, galoppen 7, houding en balans een 7, souplesse een 7, schakelen 7 en impuls een 7. Een totale score van 77 punten. Totally score 77. Jammer, je mag rustig even de tijd nemen voor het omschakelen. Nummer 7 is komen te vervallen. Dus, en Jammer moet even overstappen op het nummer 8, Imke van de Zwarte Parels. En dan zien we Jammer dadelijk weer terug.
We hebben gekeken naar nummer 8. Imke van de Zwarte Padels met Jelma Chardon. Supermooi voorgebracht. En een fijne proef laten zien. Lichtvoetig, mooi in de houding, mooi in de balans. De stap pakt wel goed de ruimte. Soms achter nog net ietsje mooier door mogen treden. De draf, een mooie techniek van het draven. Goed ondertreden van het achterbeen, mooi voorbeen. De galopade, de linkergalop begon ze eigenlijk een beetje wat strak. Ja, dat ik dacht, hoe? Maar de tweede helft van de volte zag je het wel veranderen. Zag je, oh, oké, ze heeft wel techniek. Maar was in het begin wel iets te strak. En de rechtergalop was ze meteen beter toen ze aangaloppeerde. Nou, we zijn tot de volgende cijfers gekomen. De stap een 7,5, de draf een 8, de galop 7,5, houding en balans een 8, souplesse een 8, schakelen 7,5, impuls een 8, een totale score van 85,5. Totally scored 85,5. Nou, dan hebben we nu...